Dag Olivier, duurzaam beleggen zit in de lift. Steeds meer beleggers houden in hun keuzes rekening met de ESG-criteria. En aangezien vastgoed voor veel mensen een vertrouwde waarde is in de portefeuille, stelt zich de vraag, ja, is het vandaag al mogelijk om te beleggen in duurzaam vastgoed? Olivier Hertogen, als senior fundmanager bij de Groep Peterkam heb jij daar een uitstekend zicht op. Als we naar die sector kijken van de vastgoedfondsen, ja, daar is duidelijk wel een beweging naar duurzaamheid aan de gang, hè? Ja, dat is ontegensprekelijk, zeker en vast. Een aantal jaren geleden werd er eigenlijk weinig over gesproken en nu zit dat op de agenda van elke meeting die we hebben met alle vastgoedvernootschappen die wij ontmoeten. Dus het is zeker zeer belangrijk geworden, ja. Wat drijft die bedrijven om meer aandacht te hebben voor duurzaamheid? Waarom willen ze daarin investeren? Wel, ze worden langs de ene kant in de rug geduwd door de regulator en alle nieuwe regels die ze voelen aankomen. Maar anderzijds denk ik dat ze ook zeer bewust worden dat zij hun gebouwen ook beter gaan kunnen verhuren of zelfs aan een hogere prijs, dus een hogere huur gaan kunnen verhuren, indien het duurzaam is. Ook de huurders stellen veel eisen qua duurzaamheid. Dus ze willen niet meer in eender welk gebouw gaan zitten. Zeker belangrijke internationale firma's. Het gebouw is ook een beetje een symbool van waar dat ze voor staan. Dus ze zijn bereid om hogere huren te betalen als het gebouw duurzaam is. Wat betekent dat dan concreet op de vastgoedmarkt? Ja, een goed voorbeeld zou ik zeggen is Engeland, waar dat je in Londen, maar ook in andere steden in Engeland, je een verplicht energieniveau moet respecteren om het gebouw vanaf 2030 te blijven verhuren. Dus je hebt het EPC-level, noemen ze dat. Het gaat van A tot G. A zijn de goede gebouwen, G de slechtere gebouwen. En dus vanaf 2025 moet je minimum D hebben en vanaf 2030 minimum B als je het gebouw wil blijven verhuren. Anders is het verboden om het te verhuren. Dus dit is een zeer belangrijk punt momenteel in Londen, waar dat slechts ongeveer 15% van de gebouwen het EPC-level B halen vandaag. Dus 85% van de gebouwen gaan, daar gaat moeten in geïnvesteerd worden. Ja, de sector moet duidelijk veel investeren en ook snel investeren. Is dat eigenlijk wel een haalbare kaart? Ja, dat is een hele uitdaging natuurlijk, hè, want wie gaat die kost dragen? Men kan zich inbeelden dat sommige overheden gaan bijspringen, dus ook een deel van die kost betalen, maar de huurders gaan zeker ook voor een duurzaam gebouw meer huur moeten betalen. De vraag is of investeerders ook bereid gaan zijn om zelf wat minder rentabiliteit te hebben voor een duurzaam gebouw, waarschijnlijk wel. Maar ook op korte termijn zou dat misschien iets minder rendabel kunnen zijn, zo'n gebouw. Maar naar de toekomst toe geeft het toch meer zekerheid dat die huren gaan blijven binnenkomen op langere termijn. We hebben tot nu toe vooral gesproken over de milieuaspecten, de klimaataspecten van ESG. Maar dat omvat natuurlijk ook een sociale component, een governance component. Als we dan kijken naar de vastgoedsector, over welke aspecten spreken we dan? Voor onze sector, qua governance, is het niet zo verschillend dan de andere sectoren. Dus daar is bijvoorbeeld onafhankelijkheid van de bestuurders belangrijk en respect van de minderheid aandeelhouders, maar ook een hele andere lijst met belangrijke punten. Het sociale aspect is je eigen werknemers, hoe behandel je die, maar ook voornamelijk de werknemers die voor je huurder gaan werken in jouw gebouw, moeten goed behandeld worden en daar is het ook een analyse waar we belang aan hechten. Er zijn heel wat criteria om rekening mee te houden. Hoe doen jullie dat dan concreet bij het opvolgen van de fondsen in jullie portefeuille? Dus wij hebben een eigen methodologie ontwikkeld waar we elk bedrijf gaan scoren van een score van 0 tot 5. 5 zijn de beste score. En bedrijven die de 2 niet halen, moeten we in principe verkopen. Maar we gaan eerst met alle bedrijven aan tafel zitten om te zien of dat die relatief lage score niet verbeterd kan worden. En als ze ons kunnen overtuigen dat dit zal gebeuren, kunnen we de bedrijven aanhouden en opvolgen, of ze het doen natuurlijk. Indien wij geen zekerheid hebben dat dit zal gebeuren, gaan we die bedrijven verkopen in de fondsen. Mag ik het zo zeggen dat jullie vroeger vooral aandacht hadden voor de rentabiliteit en dat vandaag eigenlijk rentabiliteit en ESG evenwaardige criteria zijn? Ja, dat is juist. Het gaat echt hand in hand en de bedrijven die geen aandacht hechten aan die duurzaamheid gaan ook een slechte rendabiliteit kunnen voorleggen naar de toekomst toe. Olivier Hertogen, bedankt voor dit gesprek. Dank je, Bjorn.